als we middag een radiostation ik sta op een goed naam hier. Ik dacht, de hoe was jouw gevoel van die dag? Rugbydag is altijd excitement, groot excitement. Ik denk dat het niet van oorspannen af, maar ook van beide spannen af. Groot geschiedenis tussen twee spannen, altijd daar. Dat is oorsprong was het derby. Dat is daar voor mij altijd bij persoonlijk om dat te doen. Gevoel is bij hoog. Jouw gevoel is nog allemaal, jouw hart is nog een meer gedeeld, maar het is nou nog die blauwe wat aan het gedaan. Ik gewoon, jullie zijn een beetje raar. Ja, als we aan het doen zijn die straks bij coaches zoals het weer vergeten. Dan kijk ons kan ik ook beslist leren. Ja, kan het doen wat hij moet doen. En ja, en ik heb het voor dan. Kan dat zo doen, ja. Ja, dank je. Bijna. Manchester United zit je was het zeer. Wat denk je daar? Van die grootjes. Ik hoop dat ze die lichtkampioen kon afbreken. Maar die jongens die gewoon zo op elkaar. Business as usual. Maar ik denk dat het toch een beetje Cinebis aan uitwikkelen. Wat was een van de grootste boodschappen wat hier voor die spannen gezien was? Dus dat is die goede boodschap. Voordat je Also, dank je voor het zien en alles wat ik daar ga. Die beste span win. ja, absoluut. We staan nu hier met Monterrey Villagers, man. Zij heeft een beetje vandaag besloten om die game tussen Eastern United en Robertson Town te krijgen. Hoe is het gevoel voor jou nog zover? Hoe is de vibe nog zover hier op het veld? Ja, om eerlijk te wees, die twee is de Titanstrijd. Want even in die derde span al in die tweede span al klaar geweest dat United. Hulle dinge hier, hulle is baie gefocus. Ek kan sien hulle moet uit die seker wat ek as van die derde span al hier. Wat ek kan sê is Town gaan nou wel really gaat Town nog wel wys sy karakter wat hy in die league is, maar ek speel al die jare die Never Lose Park sien en hier op Never Lose Park wat sy nie 'n plan het weer om hier op en dit is 'n realiteit, dat is iets wat ek denk vir Town of ek denk vir Ja, het is niet raar. ja, Het is niet so, raar. wat ek kan sê, my broer speel ook nummer 1 staan in die rooi plaatjies en Rabada Panel, hy is ook my klomp en die laaf bola so. Ek het baie goeie mannetjies wat ek hier van laaf so. Die game is aan en self fiet wat my vriend is by Town. En wat ek ook goed kan sê, dat Town gaan nog probeer om vandaag hy hoen wat hulle laatlik die Montetjie klap. Hoen Ja, hulle wil nog probeer check dat hulle nie so gauw hy hoen herstel nie. Amper soos een soutens meer nog Ja, verder. so julle wil nog weg op by hoen nou. Yes. Of Town heel die hoen vandag, of by hoen word verder geopenbaar. Kan ik dat zo ver gaan om jou te vragen? Is het elke score prediction voor die dag? Eerlijk te wees, Colin en David Kierzy, my vriend David homself, so hier is kop krag. Kyk wat het United dan klaar gemaak, speel die eerste jaar op, soos ek nou klaar die game lees. Yes. So die game gaan maximum. Ek gaan eerlijk gesê, ek laaf Town, die game is in United. Dan was voor United. En die scorebeditie gaat zo, dan gaat in de tweede of in de derde dag gaat spelen. En niet 30's of in de 20's. Maximum. In de 20's. Als ik dank je mijn maat man, geniet de dagen verder man. Mag ons net mooi rugby kijken hè? Yes, en ik word God zien, ja, jullie dag laat altijd ons, wat rugby liefde in de gemeenschap, laat ons zien dat altijd, kijk op die één span neer, ook op die andere span, maar laat allemaal gelukkig als wat die vanaf gaan voor al die referees en allemaal wat apart is van die game, dan begint het eerlijk is, zodat die rugby begint te zeer vieren, man. Als dat ons nog gaat breken op elkaar met een valse. Ja, Dat is maar al. als ik dank je voor je mooie woorden man. Ik hoop die mensen verder kop toe man. Want aan het einde van die dag is man, dan moest allemaal hier om hulle te enjoy, voor die laag, voor die game man. Zien we. Yes, en jy moet nou weet United, Town, Mustavala, Hemies. En ek sal eerlik nou in klap. Daar is die 5 topspanne wat in die goede dag, hier in die goede dag, roel, hier in die Brerevier, so in die lange wedstrijd, so. Dat is interessant om te doen.
is Arie Gassi. Laat het een mooie dag is, laat rugby sier vieren, hè? Ja, eigenlijk, het zou mooi zijn. Had ik daar weer op een game. Laat ons staan nou hier samen een mondeling Valleyse supporter. Hulle kom kyk 'n bietjie vir Eastern United in town. Meneer, kan jy daar voor ons net sê, hoe is jou gevoel oor die dag hier nog so ver en hoe voel die atmosfeer hier tussen Eunice in town? Yo me gusta que ya no sigue lo jodido. Ja? En hoe kan we trouw? Spada se que se pide que te haga bem. Kan die deel van ons gaan.
Oké, is rechts voor maar als ik hem vraag, zou hij een score prediction? Omdat je de prediction aan je voor Sudan Qatar 15 gaan van United. 24-15 in United zeggen. En die andere Wellington supporter, wat ze? Ja, ek moet sê dat se baie mooi dag en is baie toeskouers en die span wat die fikste is en die span wat hou by die dissipline wat die skeieregtig gaan aanvra of so nie. Die span wat fiks hy gaan deur en dit hang af van die leiding van die kaptein ook en die same as die span wat saam speel en wat vir mekaar speel. Daai span gaan wen. En die telling gaan so 27-15 wees. En wie se guns is hy as ek En dit is in United se guns. is dat in United se guns? Hy het die hulle dat Monterrey Villagers manne sê United wen hier tussen United en Town. Ons staan nou hier met Robertson Town supporters, manne, welkom hier man. Ek hoop julle geniet die dag hier nog so ver. Wat kan julle vir my sê, hoe is die atmosfeer nou nog so ver tussen die twee spanne en geheel en al tussen die toeskouers? Kyk, dan soos ek het nou net hier aangekom. So ek weet nog nie presies wat die aangaan nie, maar ek kom vir 'n wen. Kom vir 'n wen. Straightforward, ek kom vir 'n wen. Ek het volle vertroue in my team wat al klaar uitgedraf het. En ek weet ek gaan die 5 huis toe vat. As hy in my oor, Nee, ek weet my team is so 'n bietjie beseer, maar daar is 'n bietjie herstelwerk en hulle het verlede week mank gespeel, maar ek glo ons is vandag reg. En United moet maar duim vashou. Ons gaan nie so nog 5 hier vanaf terug nie. ek hoor julle sê die 5 is daar dalk 'n score prediction wat ek van julle manne af kan kry. Kyk, die eerste Robertson is altyd tyd. Yes. So ek gaan dit gee vir jou 32-28. Robertson. Ek gaan vir jou sê, ek gaan jou score gee so 15-17. Dit sal 'n tight game wees. Kyk, mag die beste span wen, manne, geniet. As hy. Dankie manne. Dankie manne. Bola di pantai kom, trophy. Mas malam. Dos itu ni mana ini tu korang. Boleh Asal klalo ni fokan lain staan naman. Asal, ay ano siya o na body ito naman. Ay lokal mo sa mga ito. Os ko naman lang niya. Os ko naman lang. Double lang mo sa talagang naman. Atigalena Robertson.
Yan hier. Kom hulle. Down! Yes, boys, yes. Out the guns! Volle 15 man, volle 15 man. Come up, Goody! Come up! Come up, Eunice! Come on, boys. Come up, Zivi! Asim ano? Stel maar gewoon net hier voor, ik is bij Radio 6 hier bij jullie. Wanneer jouw sportveld, ik sta niet met. Mark Hendricks en ek is die agterspeler, die agterlyn afrigter vir die A-span by Unis. Meneer Mark Hendricks, hoe die gevoel, die veld is vol, hoe voel je gevoel oor die dag zover? Ja nee, het is as 'n klomp opgewondenheid en mens kan verstaan. Town het laasweek sy eerste verloor gehad en ons was op die agtervoet. Ons is besig om momentum te wil bou vir die res van die eerste ronde. So vir ons is dit belangrik om vandag 'n wen te kry. So ons toeskouers is hier, so die veld is vol en ons is opgewonde. Kan ik daar zo ver gaan om te vragen wat u denkt, wat die eindtelling van die eerste spanne zal wees? Ek dink ons gaan hier by 34-21 in Unis se guns. 34-21. Hoor julle, dat 34-21 in Unis se guns. En dan het ons vir meneer Danny Jansen ook hier. Hoe voel meneer Danny Jansen se gevoel nou nog oor die dag zover? Ja, dat is goed om hier te wees. Mensen is opgewonden. Ik geloof dat rugby moet vandaag 7-4, dat is het belangrijkste. Dat is het belangrijkste, ja. En is daar ook een score prediction wat ons kan horen? 15-13 en Unische guns. 15, is daar maar een klein score? Dat gaan bij je tijd wees. Dat gaat daar in, dus houden we dat man. Laat die beste span win. Yes. En die mannen gewoon is Unis. Dat is Unis. Is Unis. Yes. Meneer, kan ik jou dat vragen? Hoe voel je over die dag vandaag? Yes, meneer. Nee, meneer. Het was een lieflijke dag. Het is een mooie dag. Zoals Jacob op zijn tuin met de boepenarm zie. Altijd op zijn tuin zoals Jacob. Dat is een mooie dag. Hij heeft arm zo geeft. En 2 jaar was in de school. School, ja. Is er daar een score prediction voor die dag? De score prediction is 45-22 Eastern United. Eastern United, nog Eastern United man, laat die beste span win. Laat die beste span win. Also dank je man. Als jullie daar een paar vragen over die dag hier? Nee, ons vragen om mijn Antie kan nou zo praten hoor. Ja man. Ons vragen om man. Ik sta in mijn player van Robertson Town, Nijwen Pariachi. Nijwen, hoe is je gevoel? Wordt die dag hier nog zo ver? Die waait was lekker, die veld is vol. Ja, opgewonden. Ik was lang een beetje bij een van die mannen, dus ik was opgewonden en ik hoop maar mijn beste gezien van die mannen. Dus kijk maar. Ja, kijk, zij is nog wel een player van Robertson Town ook zo. Als ik een score prediction van jou kan krijgen, wat zou jullie tellen als we die dag?
Eerste is altijd dat we jullie keer ja. So definitief een oorschans, maar close. Iets minder dan 5 punten, maar definitief een oorschans. Maar eerste is altijd moeilijk die bij Okay, so jy kan nou nog nie 'n clear cut wenner sê nie. Nee, ik kan een clear cut binnen naar Oostkant toe, maar met minder dan 5 punten. Het zal niet weer af te bezig, definitief, maar hopelijk naar Oostkant toe. Okay, nee, as ek dankie my maat man. Alles beste wat ek dag man. Ek sta hier met 'n supporter van Robertson Town. Veld is vol, vibe is lekker. Met sy enige gevoel oor die dag sover. Ja, kijk, je kan zien dat ze bij goed georganiseerd dag. Het is een beetje vol, maar ik kan town wel altijd in moments. Dus gaan maar lekker atmosfeer in de eerste. Dan kiezen we de eerste van ouds, zoals ik ken. Het is altijd een beetje hoogstaand. Dan gaat een beetje per dag, zoals lekker om te komen. Ik dacht dat er iets aan mij opgezet in de familie. Ja, ik kom kijken in de eerste. Ja, het is maar ook 'n familiedag. Ja. Kan ek sover gaan om 'n score prediction te kry van die eerste spanne? Nou, kijk, eerst doen we obviously bij goed. Daarom is een beetje aan die sukkel die is daar. Ik heb even die baseringsmarkt dan. Die boyschool die support is ietsie. So, ik ga gaan met Town voor vandaag. Town moet zo, say, 10 tot 12 punten. 10 tot 12 punten. Heb je dat, ja? Mag je beste span winnen, man. Geniet die dag aan het spelen. Nee, ik was vandaag, ik heb bias. Ik heb maar niet meer de avond, man. Mannen, hoe kan het dan voor jullie vragen? Hoe glooi je? Dat zou die game voor vandaag uitwerken. Als het Robertson Town. Dat is wel raar, 6 jongen man, was het vet. Hola hoi. 5 dagen op nacht. Ik ken je. Als het mannen enjoy de dagen verder, dank je man. Ons zit met Gaba hier. Gaba, die verjaardag is vol. Hoe is jouw gevoel over die dag en de vibe die nog zoveel? Juist, maar allemaal kijkers. Ik heb mijn gevoel over die game vandaag. Verjaardag is vol. Lekker vibe, lekker rugby vibe. Lekker gemeenschap in elkaar brengen. Ja. Kijk, Gaba, zij is ook nog een oud rugbyspeler van United, man. Zoals die Janne man nog eens zei, dat hij al over 150 jaar amper achter je rug. Wat zei zij, wat dan zij zal die score van de dag zien? Van de eerste spanning? Nee, ik ga die prediction geen man. Al wat ik ga zeggen is Robertson Town, die al top leaders. Maar omdat ik eerst in United speler is, kan ik me niet voor Robertson Town wel banken. So, ik ga die game van eerst in United. Als hij maar naar 5, als hij 5? 5 of 4 maak je zaak, is me net win. Dank je, Wenner Dieres. Wenner Dieres, ja. Als ik dank je man, dank je Gaba. Mijn neef wil ook iets zeggen, mijn neef Clarence man. Wil ook bij je gaan iets zeggen, is het toch uit zo? Zo right zo, ja, meneer Clarence. Dat is waar. Dat is jong man.